Een auto rekke snijdt een midje in een slip en botste frontaal op een andere auto. 4 mensen, waaronder 2 ben, rekken verwonnen bij het ongeluk en moesten naar het ziekenhuis bracht. De helptjensten kwam massaal in actie en dat weer net voor het eerst dit hier. Oude jaar weer sowieso al 4 geregistreerd ongelukken, maar er zijn natuurlijk ook een heel soort ongelukken die net geregistreerd worden. Dat 2 keer in de maand sowieso. En zo gaat het al jaren. Er wordt ook al sprutsen om maatregels. Zo zou het kruispunt ompakt worden en zou de dik voor een pad sneller maken worden. Bedoeld om de snelheid eruit te heljen. Maar die maatregels worden net eerder als in 2018 uitgevoerd. Dat is viersen te let, zo vindt dwarsbelang Reduzum. Als je daarop wacht ziet, dan vreegt dat met het huidige verkeer aan zich, omdat er haast wel ongelukken gebeuren, dat je een zwarte auto mee kan wijhalen. En dat is natuurlijk net de bedoeling. Het is wachten op het eerste dierlijke ongeluk, zo zeggen de bewenners. Ze willen dan ook op een nij om tafel met de provincie en eerst keer maatregels. Want het is er stadig gewoon 1 minuut vertolven. Er gebeuren heel soort ongelukken hier in de bochten en die bochten, daar geven ze niks aan aan. Ook de drukte, daar geven ze niks aan aan, daar ken ze niks aan aan, denk ik. Het verkeer moet er gewoon langs, maar die bochten, daar zullen ze wel wat aan kennen. Want het zijn wel elke keer dezelfde bochten waar ze eruit vliegen. Maar in Jeddere Peteren had de provincie al onjoen voor eerst neer te zien in het aanpakken van de gevaarlijke bochten. Er is geen genoeg geld in het budget van het plan wat er nu ligt, is er net genoeg geld om de bochten niet aan te pakken. Dus de provincie zei, ja, we kennen dit doen en dan houdt het voor u eerst op. En dan vinden wij dat heel erg jammer, want dan schijnbaar is het geld dan toch belangrijker dan mensenlevens.